kwamen hadden we niks. We waren blijven zitten in de derde klas. Was volgens u het onderwijsniveau hoger daar dan hier? Het was volgens mij hoger hoor. Volgens mij, want vroeger, ik weet niet, daar hadden ze nog lei en een schriffel. En wij hadden al boeken en schriften. Tweede klas, derde klas. Jawel. Was toen het papiaments hier al een verplicht vak op school? Nee. Je moest alleen Nederlands spraken. Als je papiaments sprak op school, dan moest je strafwerk maken. Dus de tweede tijd mag je papiamenten praten. Het was allemaal Nederlands. Dus de laatste tijd dat het mensen meer apart. Ik vind het heel klaar dat het onderwijs in achteruit is gegaan. Door het papiaments, maar de mensen moeten mij niet horen. Jawel, ja. Ja toch? Leerlingen moeten de taal beheersen. Om examen te doen nog wel. Dus